De Gouden Harp, het Nederlandse lied. Je bent onlosmakelijk verbonden met het Nederlandse lied. Hoe belangrijk is zo'n evenement als dit? Als winnaar moet je dat weten. Promotie voor het Nederlands lied is natuurlijk altijd heel erg belangrijk. En daarom ben ik ook blij dat TV Oranje er is. En er zijn ook nog een paar radiozenders die zich alleen met het Nederlands lied bezighouden. Vooral het volkslied, het volkse repertoire wat aardig onder druk staat. Maar ja, dat is niks nieuws, want dat is eigenlijk altijd al zo geweest. Het is vaak niet serieus genomen, maar je ziet toch dat grootse vormen steeds weer aanneemt. En verschrikkelijk veel platen worden erin verkocht. En dan zie je er ook de helden zoals Frans Bauer, Marco Borsato, maar die jongen van Bergen, hoe heet hij precies eigenlijk? Thomas. Want ik volg het niet allemaal meer op de voet natuurlijk. Thomas. Ja. Nou, dat soort nieuwe lichtingen die maken dat het toch aan de gang blijft. Nou ben jij een en al rock and roll. Hoe belangrijk is rock and roll voor Peter Koelewijn? Ja, mijn roots liggen in de rock'n'roll. Maar ik heb in mijn leven een heel hoop andere dingen ook gedaan. En als je de moeite wil nemen op mijn site te kijken, peterkoelewijn.nl, dan zie je ook, daar staat ook alles op wat ik gedaan heb. Welke artiesten, waar ook een hoop Nederlandstalige volksartiesten op staan. Maar natuurlijk van allerlei pluimage. En je treedt nog altijd op? Ja, regelmatig. Dus ik ben nu 66, dus de hersteltijd duurt iets langer. Oké, dankjewel. Graag gedaan.